Een oude dorsmachine, een oude trekker en, u hoort hem al, draaiorgel De Zwarte Doris. Gebouwd nog in de 19e eeuw. Liefhebbers van nostalgie konden vandaag in de hele provincie hun hart ophalen tijdens Open Monumentendag. Zoals bij de familie Stevens in Wildervank, waar opvallend genoeg de 14-jarige zoon des huizes hartstochtelijk liefhebber is van oude landbouwwerktuigen. Net als opa. Ben je restaureerd en bij opa wezen, dat vind ik prachtig. Ik vind dat mooi als ik zorg dat opa door me bezig is, dat vind ik hartstikke mooi. En ik vind het hartstikke gezellig. Nu school en kom ik voor keer kijken en zo. Ja, dan ben ik ook een beetje bezig. Sterker nog, Henry is bijna het hele jaar bezig geweest om met een beetje hulp van zijn opa en zijn oude schooljuf het programma van vandaag in elkaar te zetten. En daar is hij best trots op. Het is hartstikke mooi. Alle mensen die ben er en die lopen draaien en die ben een beetje aan het showen met een rijspul. En dat is hartstikke mooi. Van alles dat draait. En dan is door weer een beetje lawaai en door weer een beetje lawaai. En dan gaan mensen erin kijken en zo. Ja, daar heb je gewoon kippenvel van. Zoals dit zo hard. Alles draait, alles beweegt. En dat komt goed uit, want op de boerderij geldt vandaag dat je het beter zelf kunt doen dan dat iemand je vertelt hoe het vroeger ging. Dat blijft toch veel beter bij. Kom maar zeggen, ik ken mensen die honderd mogen wat vertellen, maar dat wil een kind toch niet aannemen. Maar als ze het duiden, dan worden ze wat wees. Dan kun je waarschijnlijk nog door bezig zijn. Dat heb je veel beter te vertellen. Dan was je zo, je hebt me ook je volk wat verteld. En dan denk je, ach, die oude kerel leert weer wat, kom maar zeggen. En zo is het maar net. Jong geleerd, oud gedaan.